Leo. Nee, even kijken. Zo, goedenavond dames en heren. Ja, van harte welkom hier op ons super deluxe touringcar. We zijn van Vite La France, reizen met de Franse slag. We zijn eigenlijk de snelste tour-operator van Frankrijk, zeg maar. Voordat we echt gaan beginnen willen we ons even voorstellen. Mijn naam is Ellen en ik ben de chauffeur op deze bus. En hoe? En mijn naam is John en ik ben uw gids. Juist, en hier mogen je op de badse klanten, want John is al jarenlang gids op een bus. Wie was zo eigenlijk in het vak beland? Carrière switch, Ellen, carrière stop. Voor 10 jaar geleden was ik nog geschiedenisleraar op een middelbare school. Oeh, en? Te veel stress? Nee, ik wist te weinig van geschiedenis. Ja, en dat kan wel eens gebeuren, maar weet ze wat we gaan doen? Ik heb nu gezegd, wie ik in het vak terecht ben gekomen, maar weet ze toch niet bij, wie is in het vak terecht is gekomen. Dames en heren, het was zo stom om verliefd te worden op een Fransoos. Het meisje. Zij oud. Daar gaan we het zeker niet over hebben vanavond. Je mag zien baguette ergens doen, je wordt soleil niet zien. Maar we gaan vertrekken. Ja, en we nemen het met op een rondreis door Frankrijk. Maar dan in Limburg. Juist, een rondreis door Frankrijk in Limburg. Ja, dat heeft zijn voordelen. Dat heeft zijn voordelen, want laten we heel eerlijk zijn. Limburg heeft alles wat Frankrijk ook heeft, of niet? Ja, nou ja, we horen eigenlijk Frankrijk meug, hè, na al die jaren zwoegen op die bus, hè, met als chauffeur en als gids. En dat heeft ons eigenlijk op een idee gebracht. Om dus reizen in Limburg te gaan organiseren. Alleen, klein probleempje. Ja, geen animoever. Geen animoever. En dat heeft ons weer op een ander idee gebracht. We dachten, als we nu die lui gaan naar Limburg halen en ze wijs maken dat ze in Frankrijk zijn. En we doen het dan alleen die toeristen die de beurtjes niet kennen lezen. We Chinezen of Russen. En het zwansen is, en weer geven we ook nog een Franse slager aan en het komt alles goed. Ja, precies. Plus, het grootste voordeel is eigenlijk dat we hier vanavond gewoon lekker in ons eigen bed liggen. Ideaal, want dan heb ik 's morgens lekker een boterham met kers in plaats van een baguette met die